bij de media. In hoeverre is er sprake van volledige persvrijheid of van persvrijheid in Suriname? En wat betekent dit voor jou? Ik denk dat er wel persvrijheid is in Suriname, hoor. En als er geen persvrijheid was, dan zou het ook kenbaar gemaakt worden van oké, vooral nu op social media zouden mensen zeker publiceren en zeggen van ja, iemand was niet in de gelegenheid om een item, een artikel te doen. Je hebt incidenten die zich voordoen. Vorig jaar dacht ik in december was er een activiteit in het Flamboyant Park en de media was geweerd, was buiten. Dus dan heb je dan zulke incidenten, maar... Het is geen pers, dit is gewoon een moment. Ja, het zijn momenten, maar ik denk wel dat we de vrijheid hebben om te maken, laten doen, breken en zolang we ons binnen wet en recht houden. Dus in mijn optiek is er wel persvrijheid. Oké, natuurlijk kunnen we gaan theoretiseren over die vrijheid, maar we handelen allemaal, leggen ons allemaal beperkingen in. Ik vind dat ik meer in mijn vrijheid gehinderd word door de media. Gehinderd ben door de media waarvoor ik gewerkt heb in het verleden. Ben ik meer door hen beperkt in mijn werk. Want bijvoorbeeld over dat bedrijf moet je niet te veel schrijven hoor en geen negatieve dingen, want ze adverteren bij ons. Je begrijpt toch? Klopt. En dan zelfcensurering. Eigenlijk doen we allemaal aan zelfcensurering. Want je begint jezelf te censureren. Ik creatori die zegt, kan het een beetje verkeerd, moeilijk overkomen, dit en dat. Dus we leggen uit zelfcensuur. We moeten rekening houden wat de uitgever of de redactie of de raad van commissarissen zegt van wat je schrijft. Maar dat is niet eens restricties die vanuit de samenleving aan je worden opgelegd, maar de restricties die vanuit dezelfde medium waar je werkt, zij het krant, radio, televisie, tijdschrift of zo toch? Je gaat geen halleluja-artikel schrijven van iemand van wie je weet, mijn baas naar een man heeft. Begrijp je? Ja. En in Suriname is het mij heel gevoelig wat dat betreft. Kleine samenleving. Een heleboel mensen zien kans om dingen uit de krant te houden. Als journalist ben je verantwoordelijk voor de beeldvorming van de publieke opinie. Hoe ga je om met die verantwoordelijkheid? Zoals ik ben met mijn familie, mijn kinderen. Zo goed mogelijk, zo correct mogelijk. Er zijn algemene regels, maar er zijn specifieke dingen waaraan elkeen moet voldoen. En in mijn beroep hou ik me bezig met specifieke dingen die mij raken en voor mij belangrijk zijn. Dat ik me goed voel en mijn samenleving. Als ik het woord familie heb gezegd, niet dat ik mijn familie erbij betrek, maar ik wil je aangeven in welke sfeer ik omga met mijn werk. Het is net een familieverantwoordelijkheid. Als ik daarop antwoord moet geven, in mijn geval, ik ben vanaf jongs af, ik ben in mijn vriendengroep, familie, ik ben gangmaker, ik hou van jokes en soms, vaak genoeg is het niet te zien in mijn werk, op de werkvloer, ik ben altijd een gangmaker, druk, leven in de brouwerij. Maar wat je dan hebt, ik moet dan soms voorzichtig zijn als ik grappen wil maken, want nu heb je social media, Facebook, of dingen op je status zetten en ik leef me soms uit, maar dan moet ik soms voorzichtig zijn. Ik zal een voorbeeld geven. Vorig jaar, eerste oliefonds. En iedereen blij in Suriname. En ik zet voor de grap op mijn status van iedereen kan tot 3 uur gratis gaan tanken, want we hebben olie gevonden. En mensen gingen er werkelijk op af. En bijvoorbeeld, Sam Blanken daar heeft gezet. En hij is wel iemand die altijd de waarheid heeft en betrouwbare informatie. Dus mijn zus belde me direct van, hey broer, Ifaya, haal het weg, want men ziet een bepaalde verantwoordelijkheid en betrouwbaarheid in hetgeen je publiceert. Dus dat is, daar moet ik soms ook een beetje nog op letten van, dit is een grap voor eigen consumptie. Of in een vriendengroep kan ik het zetten van, oké, heren, dit is er, of daarna, grap, heren, nou een grap. Yeah. Maar dat is wel deel van die verantwoordelijkheid, dat ik niet met alles helemaal meer kan meedoen, want mensen kunnen er makkelijk op ingaan en het voor granted nemen. Yes, sir. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.